cirkel noemen, maar laat nu het u toch verzekeren. Gij die zo oordeelt, wat gij een tovercirkel noemt, dat is de volle, de waarachtige onthulling van de rechtvaardigheid Gods. En zeg het mij, leeft er ook in uw hart niet een honger en een dorst naar die gerechtigheid? Geldt ook van u niet het woord dat eenmaal Augustinus heeft gesproken? Augustinus, die onder alle leraars van de oude kerk de prediking van Paulus het beste heeft verstaan? Augustinus, wiens voetspoor in de eeuw der reformatie bewandeld is door Luther en Calvijn? Hij heeft immers Gode het geheim van alles mensenleven toegefluisterd in deze woorden. Ons hart is onrustig, totdat het rust vindt in u. Wel nu dan, onrustige harten, hier is de rust. De rechtvaardigheid Gods wordt in het evangelie geopenbaard uit geloof tot geloof. Laat u niet afschrikken door de gedachte, het is een tovercirkel. Want waarlijk, hier wordt de rust geschonken. Hier is de ruste. Niet alleen voor hen die van kindsbeen af de leer der Heilige Schrift hebben gewandeld. Nee, hier is de rust voor ieder hart dat hongert en dorst naar gerechtigheid. Hier is de rust voor ieder die uit de grond van het hart het lied aanheft. Zo hebben we ons dan verdiept in de zin van een woord uit de Heilige Schrift. En dat van grote betekenis geweest voor de reformatie der kerk. De rechtvaardigheid Gods wordt in het evangelie geopenbaard. Dat was de hoofdgedachte die we in onze tekst vonden. Eerst hebben we nagegaan waarin deze rechtvaardigheid bestaat. En vervolgens hoe die rechtvaardigheid ons deel wordt. Ze bestaat in niets minder dan in de persoon van onze Heer Jezus Christus, die ons geworden is rechtvaardigheid van God. Ze is en ze wordt ons deel door het geloof alleen. Naar het woord van Habakkuk, de rechtvaardige zal uit het geloof leven. Zijt ook gij zulk een rechtvaardige die leeft uit het geloof? Dat is de levensvraag waarmee we deze prediking gaan besluiten. Om die vraag met ja te kunnen beantwoorden, is niet nodig dat gij, evenals Luther, eerst jarenlang geleefd hebt in vrees voor de straffende gerechtigheid Gods. Hij moest worstelen zoeken, eer dat hij daar de rechte zin van ons tekstwoord leerde verstaan. Wij leven in een kerk aan welke dit woord reeds voorlang duidelijk is gemaakt door de verlichtende werking des Heiligen Geestes. Zoeken en tasten naar de rechte zin behoeven we dus niet. We kunnen gelijk beginnen met in deze waarheid te leven. Laat me u dan mogen vragen of gij daarmee reeds begonnen zijt. Die vraag moet u niet al te licht achten. U moet niet menen dat die vraag overbodig is, omdat de juiste zin van dit woord reeds voor lang aan het licht is gebracht. Want juist aan die schriftwoorden waarvan de juiste zin zo goed bekend is, lopen we menigmaal zo gemakkelijk voorbij. Nog eens dan. Bent u begonnen met in deze waarheid te leven? Of nee, laat me de vraag anders uitdrukken. Bent u reeds begonnen met in te leven in de rechtvaardigheid Gods, die ons in het evangelie wordt geopenbaard? Met in te leven in Jezus Christus de Heere, die ons geworden is de rechtvaardigheid van God? Nog eens,
Daarvoor is niet nodig dat u eerst jaren hebt doorgebracht in siddering voor de straffende gerechtigheid Gods. Maar het is toch wel nodig dat u in oprechtheid hebt leren belijden. Ik ben in mijzelf onrechtvaardig voor God. Het is wel nodig dat u met uw zonde en ellende de toevlucht neemt tot hem die geen zonde gekend heeft en die God zonde heeft gemaakt voor ons. Het is wel nodig dat u Christus, onze gerechtigheid, leert liefhebben. Juist omdat u uw eigen ongerechtigheid haat. Het is wel nodig dat u leert leven uit hem. Dat u al uw krachten leert putten uit hem. Gelijk de rank uit de wijnstok. Dat u één plant, één lichaam wordt met hem. Hij het hoofd en u zijn lid. Dan wordt ook aan u de gerechtigheid Gods door het evangelie geopenbaard. Dan bent ook u een rechtvaardige die uit het geloof leeft. Dan zal het ook in uw leven blijken dat de rechtvaardigheid Gods geopenbaard wordt niet alleen uit, maar ook tot geloof. Dit laatste is een toetssteen. Op die wonderbare wisselwerking komt het aan. Door het geloof bent u rechtvaardig. En uit kracht van die rechtvaardigheid gelooft u. Door het geloof komt u tot het bezit van Christus gerechtigheid. En door Christus gerechtigheid komt u altijd weer tot het geloof. Want het geloof dat ons rechtvaardigt is geen dood geloof, maar een levend geloof. Het is een geloof dat neerwaarts wortels schiet en opwaarts vruchten draagt. Het is een geloof dat door de liefde werkt, door liefde tot de gerechtigheid Gods, die ons in het evangelie wordt geopenbaard. Door liefde tot de gerechtigheid Gods, zoals ze in Christus de Here zichtbare gestalte heeft aangenomen. Door liefde tot hem die onze gerechtigheid zijn kan, omdat hij zonde gemaakt is voor ons. Een liefde die beantwoordt aan Zijlands eigen woord. Indien ge mij lief hebt, zo bewaart mijn geboden. Een liefde die zich openbaart in haat tegen de zonde. Haat tegen het oude beginsel dat de slang in het paradijs aldus heeft verkondigd. Gij zult als God zijn. Haat tegen het oude leven waarin u uzelf lief had. Met uw ganse hart en met uw ganse ziel en met uw gans verstand en met al uw krachten. En in tegenstelling daarmee een gestadige wasdom in het geloof, hierin zich openbarende, dat u God lief hebt, met uw ganse hart, met uw ganse ziel, met uw gans verstand en al uw krachten. Uit geloof tot geloof, is dat ook de leuze van uw leven? Vergeet dan immer, dat die leuze alleen kan worden verwerkelijkt in de gemeenschap met hem, die de gerechtigheid Gods is, ons in het geloof geopenbaard. Vergeet het nimmer, dat die gerechtigheid Gods voor u nooit mag worden door een dor begrip, maar dat het altijd moet blijven, een levend persoon, en dan niet een persoon die lang geleden leefde en nu reeds eeuwen dood is, maar een persoon die leeft en regeert op dit eigen ogenblik. Een persoon die de teugels van het wereldbewind in handen heeft. Ook in bange dagen. Want inderdaad, het zijn bange dagen.
al woedt ook hier niet meer het oorlogsvuur. Toch dreigt er weer geweldige ongerustheid. En wie zal ons zeggen hoeveel brandstof hier opgehoopt ligt, om aanstonds vlam te vatten, wanneer straks wat God in genade verhoede, de vonken uit het Midden-Oosten op ons erf neerdalen. Wat we rondom ons heen opmerken aan luchthartigheid en wereldzin. Ja, wat we in ons eigen hart bespeuren aan genotzucht en winzucht. Het kan ons allermens tot gerustheid stemmen. Maar toch, ook in deze bange dagen, de teugels van het wereldbewind in handen van hem, die de rechtvaardigheid Gods is, naar luid van het evangelie, in de handen van hem, die door zijn geest ons wil sterken in de strijd tegen de zonde, welke ons van buiten en van binnen aanvecht. In de voortdurende geestesgemeenschap met hem gaat het voor u en voor mij uit geloof tot geloof. Waar die gemeenschap wordt geoefend, daar zal het geloof door deze liefde werken. Waar die gemeenschap wordt geoefend, daar zal het geloof spreken. Mijn Heere en mijn God, u heb ik lief. U behoort mijn hart, want ik voel het kloppen van uw hart voor mij. U behoort mijn ziel, want gij hebt uw ziel voor mij uitgestort in de dood. U behoort mijn verstand, want gij zijt mij geworden wijsheid van God. U behoren al mijn krachten, want het zijn uw krachten die volbracht worden in mijn zwakheid. Mijn Heere en mijn God, u heb ik lief, omdat gij zijt de gerechtigheid Gods, uit geloof tot geloof. Is dat ook de leuze van uw leven? Ja, laat het uw levensleuze zijn in de gemeenschap met hem, van wie ons tekstwoord getuigt. Laat het uw levensleuze zijn, niet slechts heden en morgen, maar al de dagen uws levens, zolang u in deze wereld zijt. Laat het uw levensleuze blijven, mijn broeder of zuster, tot in de uren wanneer God u oproept. Laat het uw levensleuze blijven. Gemeente van Christus, al de dagen tot aan de volleinding der wereld, laat voor elk uur in het bijzonder en voor u als gemeente in haar geheel het woordenschrift levend en krachtig blijven. Wij wandelen door geloof en niet door aanschouwen, niet door zien. Hou u vast aan het woord van onze tekst. Uit geloof, totdat eenmaal het geloof overgaat in aanschouwen. Daar waar we de Vader volmaakt zullen liefhebben, omdat door de Heilige Geest onze gemeenschap volmaakt is geworden met de Zoon des Vaders, met hem die we aanbidden als de Heere, onze gerechtigheid. Rechtvaardig volk, verhef uw blijde klanken, verheugt in God naar waarheid nooit te danken. Zingt vrolijk, roept zijn deugden uit, roemt zijn deugden uit alle tijd. Gij die oprecht van hart en wandel zijt, amen.